Nou, hartstikke leuk om te jongen naar de Friese vloggen. Ik geef weer een blokje om op straat om even met mensen te praten. En ja, we komen waarschijnlijk wel verschillende mensen met in. Dus let's go. Zullen we eens even zien? We komen daar lekker in zinnen hier. Hey. Heerlijk waar is het weer, hè? Hey, is toch fantastisch waar dit? Oh net? Geweldig. Ah, goeie. Hoi, hoe is het met jou, mevrouw? Nou, ik loop net zo goed. Ik moet even naar de huis uit. Oh, de jerm is net goed. Dat is net helemaal. Nee, nou, succes ermee. Dank je. Ah, goeiedag. Goeiedag. Mag ik je wat vragen, meneer? Oké. U maakt een video hier in Ljout. En u vraagt de mensen op straat hoe ze het op dit moment ervaren in Ljout. Nou, wij komen correct in Ljouwert. We komen van de Bildik. En het is al die nee, we hebben dit plakje even ontje, maar het is wel een verre aangenaming. Ja, dat vind ik wel. Je komt van de oude Bildik? Ja, klopt, ja. Daar ben je wel nou. Dus, Gewoon vrij lange straat, toch? dat is de langste stad van Friesland, van Nederland zelfs. Ja. Hoe bevalt het, hè, de oude Bildik? Rustig. Hè? Daar hebben we net zoveel auto's om het door. Aangouwen fort? Nee. We maken er een leuke dij van hier in Ljouwert. We zullen wat koffie drinken. Oh, lekker. Ja. Ik ga gewoon zeggen, het zijn bepaalde namen van mensen die bij oude Bildik wijnen. Ik zou het net weten. Nee. Wat had je dan in gedachten? Nou, er zei ooit een keer eentje mee. Goh, wat wie dat? Een soort van, ja, een beetje een vreemde naam, hè? Maar zo dikskieters of zo. die had ik nog net jet. Nee, dikschieters. Nee. Ja, net jet, want ik begreep nog wel van vroeger op de oude Bildik, daar gingen ze dan geen huisjes of zo. En dan gingen ze gewoon achter de dik zetten. Ja. Nou, wij hadden dus wel een huisje, dus nee. wij schieten gewoon thuis in de huis. Ja. Oké. Nou, prima. Ja. Tegen dank. Graag niet. En nog een gedij in jou. Hoi. Goed, Jen. Hoi. Geweldig. Ja, oké, Omi? TikTok. Ja, klopt, ja. Ik ben een grote fan van u, hè? Die hij, maar doe net. Nee, ik kijk niet naar u. Nee. Nee, maar net. Ja, ik kijk andere dingen, meneer. Ja, Wat is je op TikTok dan? ja van alles. Gamefilmpjes. Ja, van Oh, alles. dus gamefilmpjes maakt je zo en zoet was je in. Ja, misschien wel. Misschien wel. Ja, Wat voor game maakt dan? horrorspelletjes. Wat voor? Horror. Horrorspelletjes? Ja? Wat is dat? Ja, gewoon enge spelletjes. Is toch Oké. mooi? Is Ja, toch dat weet ik, hè. Wat is een horror? Has je net een naam van een spelletje? Ja, Resident Evil of zo? Oh, Resident Evil, maar dat is een shooter, toch of net? Nee. Nou, echt geen idee. Ja, maakt niet uit. Ik steeds maar. De laatste keer een speeltje die had het weer Wolfenstein 3D. Ja. Echt goed? Ja. En wat oh ja. Wat hartstikke bij McDonald's West? Ja, lekker. Wat ben je aan het doen? Ook interviewen. Ja. Voor school. Ja. Ja. Oh ja? Ja. Waar hoe dan? Beveiliging. Veiligheid op straat. Wat vreest de meesten dan? Of ze zich veilig voelen op straat. Ik voel me wel veilig op dit moment. Dat is heel fijn. Ja. Ik eerst in beveiligen bij meer. Ja. Hoe veilig vind je die op straat dan? Niet zo heel veilig. Net? Nee, Oh, wat dan? je weet het tegenwoordig niet meer. De rest continu op straat maar een soort van schechtige manier. Oh god, wat ik bekom. Wow. Nee. Hoe uitzicht dat gevoel dan van onveiligheid? Die vraag snap ik even niet. Nou, door rest door straten, Ja. viel het dan inderdaad een beetje continu onveilig? Of is het dan meer gewoon zo Vooral van... 's avonds. Oh, Ja, zou die, zou no, gewoon... nou dat valt allemaal wel mee. No feels die wel redelijk veilig. Enorm. Maar hoe kan het dan dat die dan jongens wat onveilig feels dan? Nou, wordt het donker. Geen lantaarnpalen. Nee, dat vind ik eng. En dan kunnen samen in ergens opdoeken, een Ja. steekje wij. Ja, je weet het maar nooit. Ja, dat ja. Ja, dat is wel spannend, ja. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, dat vind ik vaak wel. Vooral wat rustiger is op straten, daarin maar weinig mensen. Dan denk je, aan, dan gaat het mis. Ja, gevaarlijk. Als het dan een keer mij maken dan net. Niet per se. Wel een keer dan word je gewoon nageschreeuwd of zo. Ook niet heel fijn gevoel. Maar niet echt achtervolgd of zo. Ik denk sowieso als vrouw is het ook wat oorstuurlijk, hè? Of net? Ja, klopt. Ja, is dat echt een heel gevoel? Als je echt denkt van... Wel. Het zijn meestal mannen en zo die dat dan bij meisjes doen. Vaak net de vrouwen die de mannen belagen. Volgens mij niet, nee. Dat is wel weer steeds. Ja. Dan kan het de omgekeerde wereld weer. Dan kan heel... God, er komen de vrouwen achter me horen. Jasses. Ja. Zou u niet erg vinden, denk ik. Dat denkt dan, hè? Ja, dat denkt toen maar misschien vind ik het wel heel vervelend. Oh. Ken toch? Wacht, ja, dat kan ook. Je weet het niet. Nee, klopt.
Nou, succes dan bij de vragen. Dankjewel, we zijn eigenlijk al klaar. Oh, je bent al klaar? Oh, Ja, we gaan onze bus halen. nou, succes dan. Ja, dankjewel. U ook. Succes. Ja, dankjewel. Wanneer komt het op TikTok? Kan Ja, ik weet het ik ook niet. terugzien? Ja, tuurlijk. Ja. Wanneer no of... Wanneer komt het op TikTok online? Misschien krijg je het ook nog voor you. Of ik zoek u even op. Ja. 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 Dat is het vers toch? Dat- Ik vind het, ja, dit is de weekend. Maar even zin ik met Thomas, die is die achter de kamer in het stagebuurs, die maar aan het editen. Dus, Misschien doet hij het wel helemaal niet goed. ja, dat werd net. Maar ja, zei ze. Je weet het Niet niet. te hè? vertrouwen, toch? Nou, ja, wel. Nee, best. Nou, is goed. Nou, Nou, ik zie het vanzelf wel. ja, nou, zeker. Nee, maar Ozem was me een bericht sturen via TikTok. Ja, is goed. Ga ik doen. Lekker het wel en weten. Ja, helemaal top. We plannen het vaak in, dus we willen net zeggen dat het dan gelijk online komt, want dat wordt niet gepland. Nee, is helemaal goed. Ja, is goed. Ja. Praat je geen Fries trouwens? Nee, ik kan het wel verstaan, maar praten, dat wordt hem niet. Nog een brug te ver. Ja. Je houdt nog een perier. Ja, klopt. Oké, nou succes hè. Hetzelfde. Dankjewel. Hoi. Zo. Nou. Vindt u die onveilig, Thomas, of net? Ik voel me op zich wel veilig. Doe veel die wel veilig. Wat zei het? Ja? Een beetje met die in de buurt, Jerry. Poeh. Ja, maar mij, hè? Ja, het lijkt op mij misschien ook wel, hè? Dat die jou onveilig vindt. Ze zijn misschien weer in je treffen hier. Waarom had je ook gekozen om een tackle te nemen? Nou, ik zou zeggen, waarom net? Ze binnen het allerleukst van alle hoenden binnen zij het leukst. Echt hier, zeker. Ja, tackles zijn echt de leukste hoen. Ja, ze binnen eigenwijs en ze binnen vrolijk, ze binnen heel trouw en loyaal. Dus ja, nee, zeker. Hartstikke leuk. En hoe heet deze tackle nou? Dit is Pims. Pims? Ja, nooit koekje. Oh ja, dat is koek. Jo, Ja. jo. Ja. Die mij graag. Nou, wij wel, ja. Dat is wel wat oors. Ja. En wat voor soort tackle is het nou? Want ik heb begrepen, ze komen in verschillende soorten en maten. Nou, in het algemeen ben ze vrij lang van reg, maar voor de rest... Nee, dit is de liedste. Dus het is een kaninchen, ja. Zo noemen ze die. Ik kan, Ja. ja, een beetje Duits dat, maar... Nee, die wier ik voor de kanien om de kanien uit Holland te halen. Dus het is, Zit er nog een hoen. ja, Dat is leuk. dat gaat goed. Ja. Ik wil eerlijk zeggen, we hadden vroeger ook een tackle gewoon. Nou, sure, dat jær ik heel vaak. En ik Ja? heb ook altijd hele mooie herinneringen. Van ja, wij vroeger ik een tackle gewoon. En die wilde zo lief. Dus dat jær ik heel vaak, ja. Ja, gewoon leuk hoentje. Maar wie een ruwharige. Ja, die binnen wel wat pittiger inderdaad. Maar ze binnen wel hartstikke leuk. Ja. Dus als ik leuke herinneringen hoor. Zeker leuke herinneringen, gewoon enkel minder leuke herinneringen, maar vooral leuke herinneringen. Vooral leuke herinneringen, ja. En als nou ik een hoen of net? Nee, ik heb nou net een hoen. Nee. Nou, dan zoek ik toch een tackle overwegen. Als er dan een hoen komt, dan ja. Ik denk ook kiezen moest, want mijn vriendin zei, oh, maar een kat haven ze, dan denk ik wel, een hoen aan een kat, denk ik. Ja, dat snap ik. Dat zoek ik altijd kiezen. Ja. Hoen met een tackle is misschien een eigen weers, maar ik vind een kat vind ik te eigen weers. Ja, dat is wel te volle. Ja. Dus daar vindt er ik wat van, ja. Ja, leuk hè? Nou, hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Succes met de tackle. Succes. Ja, en jij mooi filmen. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Goed, Jen. Hoi. Geweldig. Nee, gewoon passen, ja. Oh, bliksem, jongen. Oh, nee, je mag er niks uit, jongen. Oh, bliksem. Denk er achterom, jongen. Belangrijk papier. Oh nee, ze zijn nog leeg. Goed, dankjewel. Ongeschreven. Dankjewel. Wat gebeurde er nou, krijg meneer? Ja, ik weet het niet. Ik was aan het schrijven en in één keer viel alles gewoon naar beneden. Ik weet niet wat er gebeurde, maar... Zwaartekracht. Ik denk het wel. Het was in één keer zo zwaar werd het en toen moest ik het wel laten vallen. Ja. Nee, we zijn een experiment aan het conducten. Daar zijn mijn researchers. Dus we laten de hele tijd spullen vallen. En dan kijken hoeveel mensen gaan helpen. En tot nu toe gaat het best goed. Dus de mensen hier zijn lief. We zijn gewoon onderdeel van het experiment. Ja, jullie zijn deel. Ja. Hoe voelt dat? Ja, gek. Ja, hè? Ja, dat is toch goed geacteerd wel? Jawel, toch? Ja. Komt omdat ik 2 papieren heb, 2 pennen en 3 notebooks. Dan moet het goed komen. Ik denk al, wat staat hier voor die winkel hier? Hier, dit zijn ook mijn krabbels. Even kijken. Je hebt er niks op staan. Nee, helemaal niks. Dus het is ook gewoon snel, mensen lopen alweer door. Dus ze kijken ook niet echt wat erop staat. Dus tot nu toe gaat het best goed. Ja. En wat ga je dan met het experiment doen? Want je gaat noteren, zoveel mensen hebben het opgepakt. Ja. Dus dan, en daarna gaan we een report schrijven, want we zitten hier aan de rug op Campus Friesland. En dan moeten we daar een mooi report van schrijven. En dus dan gaan we de results bekijken en daar dan een conclusie uit trekken. Ja, en tot nu toe gaat het best oké. Iedereen is lief. En wat is dan het experiment? Wil je kijken hoe behulpzaam mensen zijn? Of meer zo van, dus, ik laat iets vallen, blijf van mijn spullen af? Kan ook wel. Nee. Je zegt van, nou, blijf van mijn spullen af. Ja, nee, het is, we kijken inderdaad hoe mensen zeg maar, reageren. We hebben een paar verschillende variabelen waar mensen dus
Of ze kijken alleen, of ze lopen gewoon door, of ze helpen echt. Of mensen van de andere kant van de straat komen echt hier naartoe om te helpen. Dus dat zijn dan de verschillende variabelen. En tot nu toe is iedereen best behulpzaam. Ja. En dan Had je anders verwacht? Nee, eigenlijk niet. Nou ja, misschien ligt het ook wel echt aan de tijd van de dag. Want als iedereen echt in een hurry is, dan moeten we natuurlijk, dan gaan ze niet helpen en dan moeten ze door en dat soort dingen. Maar ik was verrast dat jullie kwamen helpen. Ik dacht, we zaten altijd te kijken van, hé, daar komt de camera, doe het. En toen, jullie hielpen, dus dat is iets goeds. Ja. Leuk, ja, denk ik. Ja, zeker. Ik vind het helemaal geweldig. Hiervoor moesten we ook nog een experiment doen waar we met 5 man omhoog gingen kijken. En dan gingen we observeren of mensen ook echt mee gingen kijken. Of dat ze ook echt gingen vragen. En je merkt echt hoeveel, de meer mensen naar boven gingen kijken, de meer mensen ook je echt gingen aanspreken. Ze dachten dat we ufo's zagen of zo. Dus dat is echt heel grappig om dit te doen. Ja. Ja. Wat leuk zeg, maar wat voor opleiding is het dan? Gedragswetenschappen? Ja, hoe moet ik het zien? We doen de studie Global Responsibility and Leadership en dit is dan het vak psychologie. Dus we zijn dan de sociale psychologie kant nu aan het doen. Dus dan kijken we hoe mensen erop reageren en dan gaat dat aan een nog iets zit dat daar dan aan vast. Dus ja, ik vind het leuk. Ja. Gek, en jouw collega's die staan aan die kant? Ja. Jij bent een beetje de acteur, jij laat vallen. Ja, maar hij is zo meteen aan de beurt. Ja, zo ja. Ja, dus het is leuk. Hello, I heard you are English and you are doing an experiment. Yes. So what did you just noted? I noted that you helped him, and that's a lot. And it's really nice that you kneeled and helped him to pick up the papers. It was really lovely. So I have some extra points right now? Yeah, extra points, absolutely. I don't know what kind of points. How do you call it? Like karma points? Yeah, I hope it's karma. We just count it, and then we're gonna see the possibilities and how, if humans are really good, if you really help altruistically, or it's more of a habit. What the hell happens here? It's a really nice city. Lovely. So where are you from? I'm from Poland. You're from Poland. Do you think the people in Poland react the same as here in Holland? Yeah, absolutely. We are really kind of a bit quieter nation, but I think we will also help. Quieter? Oh. Yeah, we don't do chit-chat that much. We don't talk with people a lot on the streets, so it's a bit quieter as a society. Yeah. Okay, well, good luck with the experiment. You're next up? I'm just counting. Okay, so your colleague is next up. Okay, well, enjoy. Yeah. And yes. Thank you. Yes. All right, have a nice Ja, dankjewel hè. Ja, geen probleem. Dank je. Ja, oké. Hier zit er wat, maar zien kladblokken. Hier gaat aan het vallen. Ja, let maar op. Zo, oh, ja, hier weet je hoe het hammert. Hier is net zo'n goede acteur die oorraken today. Hier is wat benauwd. Oh, hier rent er een hinne. Oh. Oei, ja, ze rennen uit erop. Oei. Zit iemand een mooie foto te stellen, maar een prachtigheid. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Natuurlijk mag je wat vragen. Want ik zie jou aan een heel mooie camera. Waar maak je foto's van ook, vraag je mij? Ik maak foto's van alles. Alles wat ik mooi vind. Gewoon een soort van toeristische fotograaf. Ja, eigenlijk wel. Ja. Heb je specifieke dingen, weet je, aandacht voor haar? Landschappen. Landschappen, macro. In de stad heb je wat weinig landschappen, denk ik maar. Ja, in de steden wel, maar onderweg naar de stad toe wel. Hier. Waar komt u vandaan, als ik vragen mag? Den Helder. Oh ja. Wat vindt u dan van Friesland? Hartstikke mooi. Er komen er veel. Vrienden wonen in Sint-Jacobi-parochie. Oh ja. Dus straks op de terugweg gaan we er even heen. Familie Bonnevaars toevallig? Nee. Beuker. Okay. Nee, best. Nou ja, succes dan maar met de foto's. Dankjewel. Ja, ontzettend hè? Doei. Hoi. Geweldig. Zie je, B.J. Vossenberg, 18 januari 1967. Zo die dingen nou. Zie je, op het pand hier. Zie je, B.J. Vossenberg, 18 januari 1967. Weet je waar het wie, B.J. Vossenberg? Ik weet niet, niet in mij. Kent u Vossenberg of niet? Nee, ik ken die niet. Berend Jan Vossenberg, denk ik. Het is vorige eigenaar zo. Oh ja? Ja, denk zo wel. Van 1967, dus op zich is het ook nog niet zo heel lang geleden. 1967, dat is een paar jaar geleden misschien. Ja, dat weet ik niet. Nee, ik weet het ook niet. Vossenberg. De Vossenberg. Een berg met Prins Vossen erop, denk ik. Berend Jan.
Bient. Jacobus. Ik ben laatst op een appelplaat gaan. Je moest nog trollen lekker. Je lijkt wat op een stred hier, hè? Je moest nog een beetje... Het was... Always. Hè? Zelf het nodig? Nou, ik ben aan het opplassen, ja. Maar daar is het net voor, toch? Wat hier gebeurt hier? Je leest waar, je legt kruisjes en een pleister. Dat is een raar ding gebeurt, denk ik. Die is op een plaat gaan. Met een appelplaat. Ja, dat is jongen, die is op de appelplaat gaan. Geweldig. Hallo mevrouw, maak je wat vrede? Wat dan? Kom je uit de auto of net? Ik kom uit... Ja, dat ja. veel meer buiten. Dat is wel, ja, dat is een van mijn favoriete plakken. Heel mooi daar. Ja, kent u het? Ja, natuurlijk wel, ja hoor. Heel veel mensen kennen het niet namelijk. Net? Nee. Maar goed, daar komt ze net bij. Maar het is wel een van de mooiste plakken die er is in Friesland, vind ik. Ja, klopt. Het is een hele mooie plek. Ja, vooral de bosken. Ja, de bossen zijn heel mooi. Ik ga ook altijd met mijn honden soms daar eventjes... Maar kunnen we het dan wel houden? Kunnen we dan wel zo net? Nou, ik zie u online. Dan moeten we even verder. Ja, is goed. Ja, succes. Hoi. Dat hoop je dan maar, hè? Het leuk is, hè? Je stikt nog scholen hier en hier. Hallo mevrouw. Hallo. Ik spreek geen Nederlands. Sorry? I don't speak Dutch. Why not? Because I'm from Germany. Oh, you're from Germany? Yeah. What kind of languages do you speak? German, English, Spanish, a little bit of French. Een beetje Nederlands. If I listen to your English accent, it doesn't sound very German to me. That's true. Yeah, people told me before. But I lived in Costa Rica for a year, so might be because of that. What kind of language do they speak in Costa Rica then? Spanish. And also there were a lot of Americans, so they spoke English. Ah, okay, that's why. Yeah, because if you talk Spanish, it's not like okay, yeah. I'm speaking English with a Spanish, and then. For sure, yeah. No, I spent a lot of time with people from the US there, so. So you've been to Costa Rica, you live in Germany, now in the Netherlands. I live here in Leeuwarden now. Yeah, your whole life, or? Since like a couple of months for studying, yeah. What do you think of Leeuwarden? It's nice, it's cute, I like it. Better than Costa Rica? Different, very different. I think you can't really compare. That's true. What are you doing right now? You've got a pen in your hand, your note? Yeah, we're conducting a social psychology experiment on helping behavior right now. Oh, you too, because we already talked with another guy who was dropping his stuff all the time. Oh, yeah, we're doing the same. We're in one class probably. So what are you dropping then? We first drop a pen and then we do another condition where we gonna drop a wallet. A lot of money in it? No, nothing. Okay. It's more kind of like a joke. Sorry? More kind of like a joke. A what? Drop a joke. Oh, like dropping a wallet with no money in it. Yeah. Well, we just hope people are gonna help us. Well, let's see. What are you guys doing? We're filming. We have a YouTube channel. It's called The Frieske Vlogger. Oh, okay. And we're talking with people on the street. Street interviews or Yeah. something? Nice. Exactly. Well, hello YouTube. And TikTok. And TikTok, okay. Okay. Well, thank you very much. Yeah, thank you. And good luck with the experiment. Thank you. Yeah, have a good day. Okay, you too. Bye-bye. Geweldig. Hey, Huske. Hey. Goede bijkomst. Hallo. Ben je er ook weer? Ja, wees jongens, met die? Goed hè? Wat bist toen dan? Deze moet ik zometeen even schilderen. Oh, dit moet even naar Even naaien in de lak. naar verfke. Ja, goed nou. Is toen dan een schilder? Ja. Oh, ja. Schilder, timmerman. Oh, ook voor alles. Ja, even houtrenovatie erbij. Dus, Maar ik denk tegelijk. Ja. Maar wat is het? Zit je in een winkel dan of wat je nog hier of Ja, zo? die moet nog hiepen. Die gaat in week 47 weer open geloof ik. Oké, Nora. Ja, klopt. Ja. Dus, en die gaat zometeen ook nog, de andere kant. Dus je bent nog in bezig? Ja, ik ben nog leuk bezig, ja. Maar ik is beter in water, dan komt de zin ook op de andere kant. Hè? Ja, het is nog een beetje frisjes nou, maar we wachten op de zon. Hè? Dus, Snap ik. Nou, succes. Nee, is goed. Fijne dag nog. Ja, hetzelfde. Hoi. Geweldig. Nou, goeiedag meneer, maak je wat vrede? Oh mijn god, de Frieske vlogger. Ja. Holy shit, hi. Hoi, hoe is het met die? Ja goed, ik kijk je altijd. What the fuck? Oh ja? Ja, ik kijk wel vaker, ja. Kom eens kijken bij de neushoorn waaien net. Ja, klopt. Ik zit hier op school op de Veerda. En wat doe je dan? Ik doe podium-evenemententechniek. Gewoon mijn geluid en licht bij evenementen en zo. Ja, als een concert is, dan zo'n soort meesters die rennen er altijd rond. Ja, klopt, inderdaad. Waarom moest ik eruit doen dan?
Nou, ik ga regelmatig naar concerten, festivals, dat soort dingen. Je denkt van, nou, ik heb dan toch al heen en keer, dan kan ik beter ook maar wat wandelen. Ja, dat is precies. Ik kan er gelijk bij me bij. Oh ja, en wat voor evenementen vind je het leuk dan? Waarom vind ik het leuk? Nee, wat voor evenementen? Qua muziekgenre dan? Of... Ja, bijvoorbeeld. Nou, meestal ben ik met de metal bezig, maar ja, gewoon het land over, festivalen toe, een beetje andere muziekgenres vind ik ook leuk. Het is gewoon een beetje exploren eigenlijk. Is er een beetje genoeg werk in te doen dan? Of, Nou, er is best wel wat werk in te doen, ja. Binnenkort gaan we ook bezig met stages, dus dan... Ga je een stage lopen? Heb je al een stageplek dan of niet? Nee, dat nog niet. Daar ben ik nog mee bezig. Maar... Nou, niet dat ik een stageplek heb hoor, maar... Nee, helaas niet. Maar ik hoor ook dat we binnenkort misschien naar de Ziggo Dome of iets gingen doen. Dus dat lijkt me ook leuk. Ja, dat zijn mooie locaties toch of niet? Ja, zeker. Ja. Nou, mooi. Succes. Dankjewel. Ik wou even mijn hand geven. Ja, natuurlijk. Ja. Ik zie je altijd wel op social media en ik kijk je wel, dus ik vind het wel leuk. Ja, nou, leuk om te horen. Ja. Fijne dag nog. Hetzelfde, hè? Ja, dankjewel hè. Hoi. Ja, jij zit in de zin. Het is Hutlacht. Hutlacht? Ja, ze noemen. Ik kom een beetje in die skaatsdingen zo. Ja, dit is perfect. Maar kom goed opletten waar ik nog steer. Oh ja, nou gaat het weer mis. Zo, dat is goed. Dat is goed? Ja. Zit u hier op Neushoorn? Ja. Ik doe muzikantenopleiding. Of wat voor soort muzikant dan? Nou ja, gewoon de normale, ik zong. Ik weet net echt wat voor soort muzikant. Wat voor soort stem? Hoe zou die stem omschreeuwen? Vol, Erik. Volle stem? Ja, volle stem. Luide stem. Ik schreeuw. Oh ja? Ja. Grunten of schreeuwen? Wat is dat eigenlijk? Nee, net grunten. Gewoon schreeuwen. Gewoon hut jongen. Op het schreeuwen al? Ja. Check it out on Instagram. Check me out on Instagram. Naomi Land. Hoe is het in Instagram? Naomi Land, met 2 D's. Naomi Land? Ja, Naomi Land. Dat Maar double... Ja, dat is heel raar. Double D, maar... Double D. Ja, double D. Ja, dit is wel een artiestennaam dit natuurlijk. Ja, het is, ik weet het net, maar... Oh, de zinnen. Oh ja, sorry, de zinnen, ja. Maar Naomi Land, 2 D's op het einde? Ja. Is dat specifiek zo, omdat het echt met 2 D's? Ik ga wel zeggen, hier met dubbel F of zo op het einde, maar dubbel D, dat ken ik net. Nee, dubbel D, omdat Naomi Land Koen en meer. Dus ik denk, dan doe ik er nog een D achter. Is er een land van achternaam? Ja. Is het meneer van Fappeland? Fappeland? Steinland? Steinland, nee. Maar ik zie wel altijd dat het mijn neef is, maar dat is hij net. Soesgraafwolle? Ja, nee. Weet ik net. En wat ben je ambities dan in het artiestenvak? Ja, gewoon famous worden. Beroemd. Insta-famous? Insta-famous, TikTok-famous, world-famous, alles. Skroot op. Alles. Oh, wat leuk steeds. Ja. Waar komen wij dan? Ik kom uit Ismar. Ik weet je nou in Lauwert, maar ik kom uit Ismar. Ismar. Oké, Lijkt tussen Burgum en Drachten in. Heb je Freek Having uit waar? Ja. Ik moest even nadenken. Ja, kerst mooi, ja? Ja. Oké, dat stagebuur dan. Oh, echt? Ja. Oh, sick. Ja. Mooi. Ja, leuk, hè? Maar als Stefan doet dus een opleiding, was het zangeres, was het stage erin of zo, als zangeres ergens in de achtergrondkoor of zo? Ja, als je doet wel stage erin, als ik stage oeren havenskwallen. Maar die krijg ik met optredens. Dus als ik gewoon heel veel optredens, dan krijg je altijd in stage oeren. Dus dat is eigenlijk mijn stage. Oké, optreden. Ja. Wat treedt je wel eens op dan? Ja. Oh, maar wanneer is het volgende optreden dan? Volgende week, hè? Nee, 3 oktober. 12 weken. NL Stenden. Dus als het op NL Stenden is, come watch me. Oh, super. Nee, dankjewel. Alsjeblieft. Okay. Nou, succes hè. Succes met de verdere carrière. Bedankt. Oké, goed. Ja, nou was het in de zin niet. Sorry, ik ga weer verder. Hey, dankjewel. Hoi. Mag ik je wat vragen? Ja hoor. Ja? Je zit hier even lekker. Ik wil net in je zinnen staan, dus ik geef hier om deze kant staan. Helemaal goed. Mooie bril. Dank je. Dan had ik nog wel een bril anders ook nog. Ook nog. Ja, klopt. Werkt dit dan goed voor die? Want ik moet telkens wisselen van bril, wist je wel? Nou ja, die ene is op sterkte en die andere zit er gewoon overheen tegen de zon. Ja. Het werkt wel goed? Voor mij wel. Mooi. Ja, klopt. Ben je toevallig een experiment doen of net? Nee, we hadden lekker pauze even. Dus lekker even rustig rond. Een beetje van de zinnen genieten nou.
Ik denk dat je een gitaar zit. Dat klopt. Ja. Bist je een gitarist? Nou, gitarist. Nou, ik bedoel eigenlijk een acteursopleiding, maar daarvan wat ik wil is even de gitaarbroeken, ja. Een acteursopleiding? Ja, die zit je in de neushoorn en ja, onder de harmonie. Een acteers met een gitaar? Ja, we maken nou een vaststelling, die zullen we spelen in de harmonie. En nou ja, dan zit er ook een stukje gitaar in en we broeken een piano en weet ik het al wat. Nou, wat leuk, een voorstelling in harmonie, wanneer mij dat wijzen dan? 8 oktober, maar dat is wel voor een doedag. En dat is dan voor hulpverleners. Het is een vaststelling Git door depressie. Dus dat zullen we voor hun spelen. Straks speel je hier niet een depressie had of dat net? Ja, dat doen we eigenlijk tot Martje 4 en dat doen we dan alweer ben we eigenlijk de 4. 4. 1, 2, 3, 4, 5. Nee, die oren draaien die binnen het opbouwen. Nou. Wij nog ik denk het is deze. Nee. Dus dat doen we dan Martje 4 en we zijn eigenlijk alweer dezelfde persoon. Oh, jeetje. Dus ja. Maar doe eens wel een van de 4. Ja, klopt. Ja, de enige man. Oh, du bent de enige man, ja? Acteursopleiding zitten weinig mannen op? Nou, nee, gewoon in de voorstelling. Oh, zo, dat had niks met opleiding te krijgen. Nee, deze zitten er ook allemaal. Acteurs in spe. Maar dit is de man die je moet hebben. Die gaat viral. Dit is mooi fijn. Nou, dan ben ik heel benieuwd. Viral ben ik altijd naar muziek natuurlijk, hè? Viral. Wat doe je dan? Nou, ik hou gewoon een aantal interviews om mijn naam te mag zeggen. Oh ja, wat voor interviews dan? Nou, ik ben laatst door Jong Vries geïnterviewd. En ik mocht zelf ook een interview doen bij Omroep Ljouwert. Dus dat was al bolgeinig. Omroep Leeuwen, ja. Ja, hoe weer dat? Ja, wel prima, jongen. We wien toen bij Leip weer dat. Nou, dan had je wat drankjes erin en dat is ook alles. Dus, maar dan dacht ik van, nou, doe ik dat even mooi. Maar ja, zie je me gelukkig hier een beetje goed zetten. Dus dat scheelt ik wel wel. Ja, vond je het leuk om te interviewen? Zeker, ik vond het hartstikke mooi. Vind je het ook leuk om te interviewen? Dat is ook een goede vraag misschien. Ik vind eigenlijk geen cirkel, maar ja, ik doe het maar gewoon. Ja. Het leven wat likes op en zo, hè, dus ja. Vind je het goed? Dat denk ik net. Dat denk ik net. Nee. Vroeger wel, toen ik weer onder Friesland zit, toen leefde het nog wat op, maar nou inmiddels net meer. Minder. Het is een aflopende zaak, hè? Ja. Dus maar even denken, stel voor ik zou me ophouden wil, ik wil net meer interviewen, dan kan ik die nog vrij als vervanger. Dat zou altijd kennen, maar ja, hoeveel geld als voor, dat is een beetje de vraag vaak. Oh, dat was dan een cent vraag ik nog. Ja, de eerste woord, we doen net al jaar alles gratis, hè? Oké, dus ik ben niet door mijn kloot die alles vergeet. Nee, dat is een grapje. Nee, dat is... Je bent een acteur, dus in principe speel je dat een interview best. Dat ken ik natuurlijk. Ik wil spelen, ik ken ik gewoon van. Dat zou ik... Ja, ik ken ik dat is zo makkelijk, ja. Dat is nog makkelijker zelfs. Dan hoest ik net zoals die hele rol erbij te pakken en zo. Dat kost al je moeite. Maar het was graag zo makkelijk mogelijk horen, want ja, hoor dan... Is acteur dan wel een goede vak voor dit? Ja. Ja, vind ik wel. Vind ik wel. Want dan maak ik van wat moeite verdwaan, toch? Net als acteur, ja, of net? Natuurlijk, maar is er wel een beetje moeite verdwaan. Ik weet niet, jij misschien met sommigen echt natuurtalenten en hou je net vol voor te doen. Nou ja, er een voor je staan, dus... Je zit er. Ja, nee, ja. Okay. Nee, ik hiervoor, ik heb echt 0 ervaring en nou wel een beetje en ik kan ook wel een beetje spelen, maar het is uiteindelijk maar gewoon het werkje ervoor en dan zie je vanzelf hoe het gaat. Vaak wil je natuurlijk een beetje cast op jouw uiterlijk, hè? Dus ik zit even naar je te zien. Goh, wat voor rol? Misschien een kampbeul in de Tweede Wereldoorlog of zo? Hoe? Een kampbeul in de Tweede Wereldoorlog of zo? Een kampbeul. Zal je best kennen. Dat ken al, ja. Een foute Rus of zo in... Foute Rus? Dat was echt mooi niet. Dat was al je wel goed te vertellen, hè? Wat is die zelf ding dan? Ik zie mezelf meer als een soort Leonardo DiCaprio, zeg maar. Dat gewoon iedereen alles kan krijgen, zo op een beetje. Want het is ik echt zo. Ik mag zo'n beetje mag ze echt van me afslaan, ja. Misschien kan zo'n Friese Titanic meisje op een scootje. Ik ken al, ja. Wist me nooit, joh. Wat voor rol ben je dan op zich? Zo'n soort rol? Of horen soort rol? Ja, ik heb per se een specifieke rol wat ik speel je wil. Ik ga wel een beetje een genre waar ik speel je wil. Ik heb een beetje comedie en zo. En ik wil een beetje dat echt maar volgens mijn tekst. Want ik vind dat beweging en dansen, dat vind ik echt net om. Dus dan denk ik van ja... Bollywood producties, hoe is net bij je te komen? Bollywood? Nee, jong. Nou, misschien dan een beetje zangacteurs nodig hadden, dan misschien wel. Ja, dat is nog een beetje jongen? Nee, ik net. Acteurs, hè? Maar acteren, dat is de zanger best. Dat. Maar dan kies ik acteren dat het hier en daar net kiest. En daar heb ik dus net mee best voor te doen. Dat scheelt ik bij. Want zo ziek ben een acteur die het net goed jongen kan. Nee, oké, ja, ik snap hem, ja.
Ja, eens is het al best wel simpel. Als ik gewoon een beetje toek nadenkt, dan hoest hij maar gewoon makkelijk denken. De hoest vaak net in beste van, maar soms ik wel. En dat ben echt die kutdagen. Ja. Oké, nou mooi. Ja. Mooi sprutsen. Ja. Ik denk zo dat het een goede miljoenenjacht-presentator best. Een goede miljoenenjacht-presentator? Nou, dat is er over gist. Klopt. Ik hier toen heel toevallig dat het weer een project voor Squallen en dat we dan filmt in de Bres daar. Nou, toen moesten we iets meiden en toen dacht ik van miljoenenjacht en dan wil ik graag die presentator wezen. Nou, toen hier keek naar beste acteur won en ik had het in mijn best dienen. Dus ja, dan wist ik wel hoe makkelijk dat thuis is. Dat is gewoon natuurtalent. Zo is het. Zo is het wel eens. Ik weet dat ik hier net heel in zit met het interview, maar dat maakt net heel veel uit, jong. Het is wel heel prima. Prima. Ja. Dankjewel. PG, jong. Oké, joh. Nou. Schud ik u de hand? Ja, is goed, jongen. Let's go. Geweldig. Hartstikke leuk om te zien aan deze video van de Frieske Vlogger. Ik hoop dat je hem genoten hebt van al de mooie interviews die we dit keer weer opnamen. Vond je het leuk? Doe het toen heen. Was meer en abonneer dan op de Frieske Vlogger. En dat zie ik weer de volgende keer. Ontzien. Geweldig.